Tutsi. Mama, let's go. Lekker. Dit heb ik nooit gedaan. Het wordt mooi. Is het deze plek? Nee, rood haar. Echt super. Goed, man. Oh, prachtig. Ik kan een lange matten krijgen. Kijk dan. Ah, dat voelt lekker cool, man. Alsjeblieft. Oh, zeg, dus één Godzilla is trouwens ook heel een beetje gek kijken. Lisa. Familievloggers. En het is vandaag, moet ik even nadenken in deze coronatijd. Het is vandaag vrijdag. Normaal gesproken, ja, vrijdagochtend. Normaal gesproken hebben we zwemles. Het gaat natuurlijk niet de hele tijd, nog niet. Mis je zwemles niet? Mama, ja? Als ik weer binnenkrijg, krijg ik ook weer watervratjes. Ja, dat klopt. Ja. Je watervatjes gaan nou wel een stuk beter eigenlijk, hè? Ja. Nu we niet meer naar zwemles gaan. Luan en Daniel die zijn er boven lekker, volgens mij zijn ze aan het aankleden. En Luan is met Sammy aan het spelen. En ik ga ze even lekker een ontbijtje maken. En Lucilla vindt haar chudrans niet lekker. Ja. Dus daar ga ik even melk voor pakken. Even hier, Luan. Dus kijk vanavond even zelf met ons. Nee. Goedemorgen, lieve meisjes. Hier is ook papa. Ik was boven al eventjes een schoon bed aan het maken. En ik heb me weer geschoren voor de Lucilla. Voor de zoeklamp. Mooi. En ik heb het baardje weer getrimd. Mooi geworden? Ja. Ik ben er gewoon blij hoor, mijn nieuwe look. Mama vindt het mooi. Getrimd baardje hier, maar lekker glad. Luan heeft ook net zijn ontbijtje op. En het is weer tijd voor de thuisschool. Oh ja, de boeken. De laatste lesje thuisschool van Luan even geven. Want hij is van zijn juffrouw van het huiswerk. En de meisjes die gaan zo even lekker een rondje wandelen met Raniel. Met de hondjes even uitlaten. En dan kan ik eventjes alle aandacht focussen op Luan. Woe, op zijn kamer. Ah. Luan is weer bezig met woordjes aan het schrijven. Dus zometeen gaan we nog hier in dit boek verder in de wereld in getallen. En dan heb je bijna al je werk weer gedaan voor vandaag, jongen. Mm-hmm. Nou, wij gaan nu nog eventjes door met het huiswerk van Luan. En dan gaan we zometeen weer lekker verder met de buitenspelen. Want het wordt vandaag heel lekker weer. En, ja, dat moet ik nog even erbij zeggen. Wij moeten vandaag naar de kapper. Ja. Maar hoe kan het dan? Want het is corona time. Het is corona time. Het is van TikTok, hè? Corona time. Ja, we zijn natuurlijk, voor mij maakt het niet zo heel veel uit. Oh ja, want, op bol.com, daar bestel je de kapperspullen. Dat had ik nog een keer gezien. Ja, mama heeft kapperspullen besteld. We kunnen natuurlijk niet naar de kapper, want de kappers zijn al maanden dicht. Dat is op de rekening. Nou, bijna maar, allemaal. Mijn vader en moeders kunnen ook wel kappers zijn, hè? Ja, ik heb alleen nog nooit geen haren geknipt. Dus het wordt wat. Kijk, mijn haar, dat vind ik niet zo erg. Nou, ik vind de puntjes. Kijk, een zo puntje. Ik heb een beetje dode puntjes, maar dat maakt mij niet zo heel veel uit. Dooie eigenlijk knip ik nooit echt mijn haar, want het groeit heel langzaam. Of, mam, wil je dit? Helemaal kaal. Luan, die krijgt wel lange lokken, want dit hier, dat zit regelmatig voor zijn ogen. Mm-hmm. En ook hier bij zijn oren. Eens even aan de zijkant kijken, die kan. Kijk, hier. Deze plukken krijgt hij ook van die plukjes. Ja, en Daniel, die hebben jullie sowieso de afgelopen tijd al gezien. Dat is een ontploft hoofd, gewoon. Die haren staan alle kanten op. Ja, die haren staan toch van papa alle kanten op. Ik moet wel zeggen dat dat ringbaardje wat hij nu heeft, wat hij nu mooi netjes bijtrimt, die vind ik wel heel stoer. Ja, ik ook. Die past wel Zullen bij papa. Zullen die nog helemaal kaal zijn? Nee, dat ringbaardje zo. Nee, mama gaat een poging wagen. Luan een beetje de puntjes bij te knippen. Ja. En Luan gaat proberen papa een beetje de puntjes te knippen. Ja. Toch? Want Luan die wou ook wel even wat knippen. Mm-hmm. Want dat konden maar niet meer, die plukjes. Nee. Maar goed. Maar eerst gaan we even verder met het huiswerk. Nou, Luxie. Vang mijn pop. Luxie. Dan gaan we de bel eraan maken. Oh. Luxie, je pet. Kom er maar bij, Luxie. Alsjeblieft. Papa gaat even mijn fietspel opdoen. Mm-hmm. Kijk hoor. Een donderbar. Een daar. Moet jij hier zitten? Ja. Ja. Zou je wel leuk zijn, hè? Zou je zusje wel leuk zijn? Ja, heel leuk vinden. Dat is veel te hard. Waar? Ja. Mama. Ja? Mama. Luxie. Mama is nu aan het... huiswerk. Ja. Nou, gemaakt. Gaan wij een onder laten? Ja.
jij fietsen met je fietsbaan. En ja, jij gaat op de Little Dijk. Oké. Okay. Nou, Luxe ga even naar de Lunie filmen. Oh, die rode bedoel je, hè? Die zag ik wel nog. Oh, mama. Ja, dat is ook zo. En nee. Je zit bij mijn wedding. Let's go. Laat het bellen zo. Oké. Okay. Oh, nu zullen heel veel dagen. Wandelen, hè, van wandelen? Ja. Ik heb even over laten. Tot zo. Zeg de Hans. Gok. Wauw, die belt mooi. Zullen we nu dat speeldeurtje aan? Ja! Speeldeur. Yo! Door is er altijd aangekomen. Nou, op de speeltuin. Wat zeg je, Luxie? Daar gaan we dan weer. Nou, Lucilla en Luxie, kunnen jullie de ezels roepen? Je zat zo lekker geconcentreerd bezig te zijn. Als je even aan het kriebelen. Maar goed bezig, jongen. We zijn met de AU en de OU bezig. Het is toch een hele opgave. Had die vrouw niet goed geschreven? Die moet hij even overnieuw schrijven. Met een speel is het altijd handig. Van de hele wereld. Oh, ik ben toch een leuke jeugd. Ze kiet om me. Ze weet niet. Ze denkt dat dit mouw is, terwijl dat het vrouw is. Ze weet niet welke ouw van kous is. Jongen, jongen. Ze lacht als ik in een diepe concentratie is. Ik zit midden in de ouw, terwijl dat ze tegen mij zit te kietelen. Hoor je hoeveel foute dingen er zitten? Oh, jongen, sorry. Mama wordt een beetje melig van het lange schoolwerk. Mama is ook toe aan vakantie. Ja, ik ook. Huh? Niet zo goed dan. Oké, we gaan weer even door, jongens, met het laatste opdrachtje van de spelling. Nou, we zijn aangekomen in de speeltuin. Zo. Zie ik op de wimpap, Luxie? Ja. En wie zit er tegenover jou, grote? Zus. Zus Lucella. Zus Bieba. Oh, familie Gans. Oh. Dag, familie Gans. Zout en meester Runnen. Oh, kijk, ja, heel slim. Even kloppen. Ja. Zo, Lucella. Er zat veel zand in ook bij Luxie, hè? Ja, de voetjes even afkloppen. Even. Oh, wat veel zand. Kijk dan. Oh, zoveel zand. Kijk het de zon. Kijk hoe hard ze dat kan. Oké, start de motor. Piep, piep, piep. Doet je bellen nog? Oké, zijn we dag speelden. Tot de volgende keer. Schrijf het woord op. Jan is slim. Sam is het... Slimst. Slimst. Schrijf op. Slimst. Oh. Laat zien, hoe schrijf je slimst? Laat eens even kijken hoe slim jij bent. Wat doe je nou? Poep. Poep. Luan. Luan. Echt, Luan. Wat schrijf je? Dat kan niet... Wat nou als juffrouw Els dit ziet? Wat moet ik dan zeggen? Wat moet ik nou zeggen als juffrouw Els dit ziet nu? Ja, man, gewoon dit. Ik wil erin. Ik bonk op de... deur. Schrijf op. Deur. Schrijf op, deur. De. Nee, de. Andersom. Eerst de en dan de e. Oh, de e. E? Ja. Oh, de. E van eur, van neus, van reus. Oh, ik dacht de. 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 Ja, en dan de rrr. Goed zo, jongen. En nu poep. Nee. Als we uit het raam kijken, dan zien we daar Lucilla en daar papa met Luxie terugkomen. Ja. Ja.
Ja? Ja, die zijn weer thuis. Ja. Nou, dat komt goed uit, want wij zijn bijna klaar. Luc zit bloemetjes geploept. Mama, kijk alle mooie bloemetjes. En nu gaat ze mama geven. We gaan de bloemetjes mama geven. Dat vindt ze leuk. Oké. Speciaal voor mama. We hebben iets voor jou. Nou, ik ga nog even rekenen. Maar wie hoor ik daar thuis komen? Zijn dat de meisjes? Hé, hey, zijn jullie ook het vloggen? Hey! Een lieverd! Oh, een mooi bloemetje! Dankjewel! Nee. Heb je mijn bloemetje meegenomen? Naar papa. Dat. Oh, mijn koude filletjes. Was het leuk met papa even wandelen? Ja, we gingen naar de speeltuin. Oh, naar de speeltuin geweest. Och, echt waar? Nou, jullie zijn bijna buiten. Buiten. Ja, met de toetoet. Met de fiets toch? Met de fiets. En mam, papa heeft mijn bil op mijn fiets gedaan. Oh, heb jij een fietsbel? Dat is handig. Kan je tringelingen? Zeg je tringeling, anderhalve meter afstand. Anderhalve fietsen. Anderhalve. Ja, doe maar. Jij kent me best. Nee! Ik zeg anderhalve meter. Blijf uit mijn aura. Piep! Nee, zeker. Ja, piep. Ja, dat piepwoord mogen jullie niet zeggen. Wow. Nou, dit is een scheldwoord. Nee. Nou, we gaan even lekker eten, denk ik. Lekker lunchen. En dan gaan we zo eens even... Papa! Gaan we eens even lekker eten, jongens, en dan gaan we zo op naar de kapper. Waar zullen we zo zitten, buiten? Het is even lekker tijd om wat te eten. Ik ga even voor de kinderen een rijstwafel maken. Ik zeg aan tafel. Deze is voor Luan. We hebben een lekker lunchje, hè? Zo. En deze is voor Lucilla. Alsjeblieft. En deze is voor Luxie. Zet hem hier neer, Lux. Ga er eentje glijden? Kom je dan aan tafel? Ja. Lucilla, lekker in de stoel gaan liggen, liefie. Je lekkere chocopastaatje. Wat eet je, Luxie? Wat heb je daar? Luxie heeft een lekker ontbijtkoekje. Nou, eet smakelijk. Mm-hmm. Daar zijn we dan. Bij kapsalon. Hoe zullen we de kapsalon noemen? Mama. Nee, niet mama. Bij Lua achter knippen. Ja, ik ook. Zullen we gewoon de kapsalon de bellies? Papa, ja. Het is de belliesschool. Ik ga Luan eens eventjes knippen, want jullie zien, Luan heeft zijn haar half in zijn ogen hangen. En dat doe je wel iedere keer heel stoer doen, zo. Doe je iedere keer doet, zo. Het is wel super stoer als je dat zo doet. Alleen het gaat iedere keer in zijn ogen. Dus ik ga een poging wagen, jongens, om zijn plukjes te knippen. Ik vind het echt eng. Ik heb dit nog nooit gedaan. Dus het wordt voor mij de eerste keer dat ik jouw haar moet knippen. Ik heb eerst op TikTok gezien dat iemand zo erg een lange pony had. Ja? Tot haar buik. Ja? En dat ze een af wou knippen. Ja? En toen stond haar haar zo. Nee, maar ik ga gewoon een heel klein stukje hiervan afhalen. Dat plukje voor je oog, dat je dat een niet beetje, meer... Hou je het zo vast? Ja, oh, kijk, Luxie wil het ook wel knippen. Luxie, die zit ook in de kapsalon. Bij Lucilla in de kapsalon. En ze heeft een echt kappersetje mee. Kijk. En dan kan ze er heel goed mee de haartjes knippen, Luxie. Krijg je ook mooie haartjes, Luxie? Ja. Ja. Gaat Lucilla jouw haartjes doen? Ja. Als ik toch nog even een paar minuutjes moet. Wat ga jij doen? Oh. Een beetje spuiten. Luxie, dat wordt mooi. Ja. Krijg Luxie mooie haartjes? Water. Ja. Ja. Oh, ja. Ja. Beetje kammen. Beetje. Ja. Doe het een beetje uit. Okay, dan doe ik even kammen. En doe, dit is de middenpijn. Ja, ga maar weer zitten, Lux. Ja, goed zo. Oh. Is dat beter? Luxie heeft nog een beetje te korte haartjes voor clipjes en elastiekjes, hè? Die vallen nog een beetje uit. Goed zo. Oh, pak ze nog een stoel. Wil je die stoel? Dat gaat ze doen. Ik weet wat je bedoelt. Oh, die moet weg. Moet die weg? Nee, ik weet wat je bedoelt. Wat bedoelt ze? Oh, ah, kijk. Ah, oh. Schattig.
Lucilla daar ook zitten, liefie? Ah, dat is de kapperstoel. Ja. Oh. Voor de haartjes. Hier zitten. Ja. Ah, dit was de bedoeling. Ja? Ja, mooi. Even in het zakje. Nou, welkom in de kapstoel van mama Farah. Graag de puntjes bij mijn puntjes. Een beetje puk. Eerst een beetje nat maken, hè? Oh ja. Eerst een beetje nat. Ja, werkt. Even prijs puikje. Nee, je boek naar beneden. Nee. Kan je het makkelijk zien? Wat is echt mooi? Ik ga mijn haar, vinger, zo doen. Ja, en dan dat puntje erop maken. Ah, puntjes zijn er al. Ja. Ha. Kapsel bij jou doen. Gaat ie, hè? 1, 2. Oh, heerlijk! 1 en. Oh, is wel een beetje raar. Wat heb je erg gedaan? Oeps. Volgens mij was ik iets te enthousiast, jongen. Maar ik vind het op zich nog wel mooi. Even kijken. Mam, ik heb een kou gemaakt. Enthousiast. Welkom bij de kapsalon van mama Farah. We gaan jouw haar mooi knippen. Ja, heel mooi schatje. Kijk, gaan we eerst eventjes jouw mooie lange lokken kammen. Je hebt heel mooie lange haren. En niet knippen. En helemaal kaal knippen, net zoals Luan. Nee, ik wil alleen roze haar. Ja, roze haar. Ik weet niet of de kapsalon een roze haar heeft hoor. Ik wil je kapsalon verven. Nou, ik kan een poging wagen. Kijk, dan heb ik hier de schaar. Zo eventjes allemaal mooie plukjes bij jou? Nee, dat niet. Oh. Ik wil alleen roze haar. Ik wil mijn haar wel houden, maar haar alleen het roze haar. Roze haar. Nou, dan gaan we eens even kijken of dat hebben hier in de kapsalon. Gaat ie, hè? Gaan we de tovercape even omdoen. Daar gaat ie. Ben je er klaar voor, Lucilla? Weet je zeker dat je dit wil? Ja. Ja? Ja. Oké, daar gaat ie, hè? Wauw, Sil. Ik vind je er prachtig uitzien, liefie. Echt een hele mooie koep. Ik had het niet beter kunnen doen. Wat vind je ervan? Super mooi. Ik dacht het niet dat zo eruit zag. Ben je er blij mee? Super blij. Super blij. Nou, Luxie, heb jij ook nog wensen? Nee, heb je geen wensen? Kun je gewoon jouw haren mooi kammen? Ja, ga best wel mooi kammen, hè? Zo, met de borstel. Oh, wel even een keertje doen. Zo, nou, gaat ie, hè? 1, 2. Tadaa! Wauw, Luxie! Wil je een spiegel kijken? Heb je mooie haren?
papa laten zien. Oh, in de spiegel kijken. Zullen we even in de spiegel kijken? Kijk maar. Wat vind je ervan? Mooi, liefie. Heb je mooie haartjes. Wil je naar papa toe? Nou, papa, ik heb mijn best gedaan. Dit is het geworden. Wat is hier gebeurd in de Belgische kapsalon? Kaal hoofd nu al. Roze suikerspinhoofd. En een lekker Ariel. Oranje suikerspin. Lixie. Mooie Lixie. Mooie haartjes hoor. Rood, ja, roze. Mooi hoor. Mooi. Nou. En bij Luan is iets niet meer goed gegaan, hè, Lu? Mama was een beetje uitgeschoten, hè? Oh, helemaal kaal. Ja. Cool. Zo, de meisjes gaan met een nieuwe koep even van de glijbaan. Oei. Daar komt Luxie aan. Oh, Lux. Je verliest je haar. Nou, Luan. Ben je mama sprinkjes aan het knippen? Ja. Ik kijk hier mee op het spiegeltje, hè? Dat gaat hij uit. Ja, cool. Nou, mooi. Goed, man. Ja, netjes. Nou, gelukkig. Papa had alle vertrouwen in ook zijn haar te kunnen fixen. Wil je bij mij ook zo'n super fantastisch kapsel doen als je zusjes? Ja, hoor. Ja, kun je dat? Ja. Ik durf het je nou wel aan. Je kunt mijn bordje zo goed, dan kun je er vast ook een hele mooie koep van maken. Ja, hoor. Abracadim. Wow, dat is mooi geworden. Ze is een mooi aan. Oh. Prachtig. Oh. Hele mooie look. Pak maar eens een spiegeltje. Even kijken. Oh. Luan. Wat fantastisch. Ja, ja, staat je goed. Super look, leuke koep. Leuke zomerlook. Ik heb wat anders. Je hebt wat anders, Alexie. Ja. We halen gewoon de kleur in huis, zoiets. Prachtig. Nou, geslaagd. Ja? Geslaagd hoor. Nou, papa nog, hè? Nou, papa. Nou, papa nog. Papa die zit ook in de kapsalon. Nou. Bij Luan, die heeft opeens trouwens weer zijn koep terug. Ja, dat was even een 1 april. Nee, het is nog geen 1 april. Nee. Het was gewoon even een leuk grapje. Oh, even een leuk grapje. Oké. Okay. Maar wat gaan we van papa maken, jongen? Een paardenstaart. Van papa een paardenstaart. Ik heb mijn vlog wel mooi geschoren. Ja, dat vind ik wel erg mooi. Dat dit staat jou op zich wel. Past wel bij je leeftijd. Ja. Alleen het enige wat bij Daniel is dat hij heeft krullen, zoals jullie zien. En dit is op zich nog wel te doen als hij gel in krijgt of in doet. Maar hierachter begint hij een beetje aan een lange mat te krijgen. Dus dit hier, Lu, daar mag je wel wat aan doen aan die achterkant. Goed? Nou, daar gaat hij. Jeep. Gaat goed, jongen? Ja. Heel dik schapen. Ja, jou. Kijk dan. Jongen, dit doe je eigenlijk nog voorwaardelijk goed, hè, Lu? Ja? Ja. Ja. Kijk. Luan, die knipt echt papa's haren. Mama, mag ik zien? Goed hoor, jongen. Ik kan zien. Dat zijn de puntjes van papa. Goed hoor. Papa's haar. Ja. Ik ben niet aan de kapper, man. Dus Lu, je moet het echt op je best doen. Nee, Lu, je moet kleine stukjes doen, hè. Niet de hele grote happen. Maar je achter in de nek. Hier, dit achter. Dat is het grootste stuk. Ik kan niet aan een kapsel onder. Nee. Ja, goed zo. Hier de puntjes in de nek. Heel goed, kerel. Dat doe je fantastisch goed, jongen. Uiterste concentratie, jongen. Luan, die gaat helemaal los. Ja, echt. Nou, jongen, heel trots op je, hoor. Hoe je dat zo doet. Mama doet het je niet na. De zomer zijn je aan een kapsel onder. De hele zomer word jij geknipt door je zoon. Ja. Althans, de puntjes. Hé, jongen? Mm-hmm. De puntjes. Nou, pap, ik ga nog even verder. Oké. Okay. Oh, okay. Nou, daar gaan we. Dankjewel. Zo, dan doen we die even af. 1, 2. Bah. Tada! Wow, vader. Ah, dat voelt lekker cool, man. Hey. Jij bent er weer klaar voor. Goed gedaan, heerlijk. Jongen. Helemaal kaal. Kaal of kamer. Luan heeft net een TikTok opgenomen met mama. Een verhaaltjes TikTok. Voor als je die nog niet hebt gezien, check even Luan's TikTok. Hij wilde heel graag een verhaaltjes TikTok. Toen heb ik maar wel even mijn kapsel weer aangepast trouwens. Hallo. Hallo. Is alles kunnen vinden? Ja hoor. Dat is €2,95 alsjeblieft. Oké. Okay. Heeft het niet kleiner? Oké, wacht. Alsjeblieft.
Anders snappen jullie er op TikTok niks van. Maar Lucilla, die wil mama gaan kapselen. Wat gaan we doen, Sil? Je haar mooi maken. Mijn haar mooi maken, oké. Okay. Nou, dan ben ik heel benieuwd wat je met mijn haar gaat doen. Het is lekker kort ook in de nek. En het kleurtje is gewoon lekker fleurig. Ik kan zelfs gewoon heel erg zwart aan doen. En dan nog ben ik lekker fleurig, hè, Sil? Vind je het mooi, Lux? Vind je het mooi? Mama's haren mooi? Mama's nieuwe haren? Wat ga je erin maken? Clipjes? Ik ga het gewoon mooi ritjes maken. Dan ga ik ondertussen even een beetje zon pakken, goed? Hey. Kom jij hierbij zitten, Luxie? Ja. Kom je even met de kassa spelen? Oh ja. Ga je even wat kopen? Een unicorn. Mag ik voor jou een unicorn ook kopen? Ja? Ja? Wat kost een unicorn? 10 centjes, 1 euro? Ja? Ja, 1 euro voor Luxie. Zie je 1 euro? Nu zo, piep. Oh, ja. Piep, piep. Dankjewel, mag ik een unicorn meenemen? Ja. Die van mij. Priscilla is trouwens ook helemaal blij met de nieuwe koek. Volgens mij wil ze voor altijd deze koek houden. Of niet, Sil? Niet in de avond, in bad, maar wel voor altijd. Niet in bad, maar wel voor altijd. Hij staat je ook heel erg leuk, Sil. Echt heel leuk. Ja, en dan heb je de buurkindjes die komen hiervoor. Dan denk ik, wat is dat voor gekke mama? Hoi! Ik heb een nieuw kapsel. En het is een pruik. Ja, dat weet ik wel hoor. Oh, gelukkig. Het lijkt wel een beetje echt. Een nepschaar. Ook een nepschaar. Nou, ik dacht wel even dat hij echt was. Nee, grapje hoor. Priscilla heeft een hele goede oplossing voor mijn pony gevonden. Die zat iedere keer in mijn oog. Nou, ik vind het hartstikke mooi zo, Sil. Ja, hartstikke goed. Dan zal mama zo beginnen met eten koken, of niet? Ja. Ja? Nou, dan ga ik eens eventjes naar de keuken. Met ga je weer even lekker in de tuin? Met de pruik. Met de pruik, ja. Dus voor vandaag is dit mijn look. Ondertussen sta ik even met een mooie roze koek achter de pannen. We hebben vanavond lekkere worteltjes in de koken. Pennen erbij en wat visstikjes. Ik moet wel zeggen, want wij gaan eens een beetje gek kijken als ze langs lopen. Kijk eens wat we net met de post binnenkregen. Precies. Dat zijn hele mooie boekjes voor jullie, denk ik. Oeh. Kijk eens, dit is een boekje. Lisa van de Efteling. Dit zijn leuke doekboekjes die jullie hebben gekregen. Een klein cadeautje van mij vanuit de Efteling. Ze hebben jullie nog wat leuks te doen in deze rare dagen. Oh, wat zeggen jullie dan? Dankjewel. Dat is lief. Kunnen we buiten mooi gaan maken? Ja. Op het, gaan we buiten bankje zitten. Oeh, ik vind ze allemaal mooi. Kijk eens, heb je ook een mooi kaartje erbij gekregen. Oh, staat er wat op? Die is voor, mooi geschreven. Lieve Lucilla, ik wens je veel plezier met het leuke boek. Tot snel in de Efteling. Dat is leuk. Oh, Luxie, ga je ook zitten in tafel? Nou, de meisjes zitten even aan de kleurtafel. Heel mooi boekje. Een kleurblad maken, mooi Luxie. Nou, we chillen nog even lekker in ons tuintje, jongens. Nu het zonnetje nog schijnt. Het eten is bijna klaar. Ja, het eten is bijna klaar. Oh. Wat heb je met je haar gedaan? Ik heb mijn haar weer back to the senders. Maar jij ziet er wel heel discolored uit hoor. Nou, ik ga lekker eten. Vond je het wel een leuke vlog? Doe even dan. Duimpjes omhoog. Vergeet niet te abonneren en klik op het belletje. En we zien je morgen weer in een nieuwe vlog. Tot morgen. En het was natuurlijk gewoon maar een pruiken, jongens. Kijk. Ja, gelukkig. Ja, dat is allemaal mijn blondje. Doei. Is lekker met ons mee. Je hartslag geeft het tempo aan. Als je danst, boem boem mee, geniet je echt het meest. Door samen uit je dak te gaan. Doe je mee, boem boem boem, boem boem mee. Dans mee en blijf niet staan.